We gaan verder met een lied over chagrijnige wijven. En dat lied heet Chagrijnige Wijven. Wat heeft eenzaamheid ontlijf, vergeleken bij een chagrijnig wijf? Zo'n wijf dat klaagt en zeikt en zeurt, ook als er iets leuks gebeurt. Die al doet haar man zijn best, de stemming in het huis verpest. Die hem vernedert en hem vliegen afvangt. Die eist dat hij afwast of de kamer behangt. Haar kop is vijandig, slecht haar humeur. Wat hij ook doet, ze slaat met de deur. Het is allemaal erg, heel erg voor die man. Ja, het is zelfs nog veel erger dan wanneer hij aan een hangbrug hangt. Haar strenge touw die langzaam scheuren, haar rafelige touwen die versleten zijn, hangt hij boven het diepe ravijn. Haar rafelige touwen die één voor één knappen, maar dan nog maakt onze pantoffelheld grappen. Van ik kan hier nog jarenlang hangen, zonder ooit terug naar huis te verlangen. En hij roept tijdens de valpartij, hola dio, halleluja, joeg hij. Dit is een heerlijk tijdverdrijf, vergeleken bij een chagrijnig wijf. Nu voel ik tenminste dat ik leef, dat is heel wat anders dan thuis bij die teef. Zo'n wijf dat klaagt en zeikt en zeurt, ook als er iets leuks gebeurt, die al doet haar man.